Wenstzorgcentrum Bruggelenkamp in de Westereen is op een nij troffen door het coronavirus. Eind vorig jaar moest het Wenstzorgcentrum haar dwaren ek al sluiten. De manager van Bruggelenkamp met de laatste stand van zaken. Op dit moment is de stand van zaken zo dat we zaterdag 21 bewoners van de 89 bewoners testen. En daaruit hebben we juist de uitslag gekregen. En ja, het negatieve is weer dat er 3 bewoners positief test binnen. Terwijl we die net in kaart hier met klachten. En wat toch wel een huwelijksfeestje joeg, dat er toch nog 68 bewoners binnen die een negatieve test hebben. Vorige week waren er ook al 2 bewoners positief test op het coronavirus, wat het totaal op 5 brengt. Het virus is en blijft ongrijpbaar. Zo ervaren ze dat ook in Bruggelenkamp. Het zit overal. Hier op het treden bijvoorbeeld, hier die kant uit, hier die kant uit. Het is echt net te linken aan dingen. Dus mij werd het wij komt, is dat heel bijzonder. Soms denken we, nou komt het misschien wel van personeel. We werken echt, we als jonken nu bezig met PBM en het skinnergedeelte en alles goed op een orde te hebben. En altijd het mondkapje op. Maar ik bezoek die naar het CWS binnen toch 3 dagen later ziek worden. Dus we kunnen net echt zeggen, het komt hier terug of het komt daar terug. En troch de hele situatie is het werk echt oors als oors. De automatische piloot is uit en dat is net altijd makkelijk. Dat maakt het wel zo dat iedereen natuurlijk altijd op zijn hoede is. Dat je altijd, als er mensen binnenkomen, denken van, oh god, is het mondkapje wel op. Altijd goed alert erop wezen. Ja, en dat is natuurlijk het enige wat we doen kennen. Want er is nog wel eens wat als corona. We proberen natuurlijk voor onze bewoners die het weer in een lockdown zitten, maar toch de leuke dingen echt te vieren. Dat er altijd de welzijnsmedewerkers omstappen, die de aandacht jouwen aan bewoners. Dus het is net alleen kommer en kwel. Er binnen op dit moment ook net heel veel ernstig zieken. Als de situatie zo blijft zoals het er nou is, kunnen de dwaren van beziek toons die weer riepen. Wel blijft de maatregel van 1 persoon per bewoner in een week geldig. Al met al lijkt de situatie nou ook redelijk onder controle. Ik kon dat ik vieren met gebak, tongensje. Sowieso, natuurlijk als het personeel nog positief test wordt, die geen klachten had, die worden ook in isolatie gaan die. Dus dat gebak gaat trof voor onze bewoners en ook voor het personeel, want het is best een hele operatie om dit ook al hier te ondergaan. Dus we staan er echt positief in. Het viel als een lietsfeestje, maar we weten ook dat het morgen wel weer oors wezen kan. Dus we blijven voorzichtig.